we zijn nu in Ronald McDonald's proeven in Beste Zwerg bij de opening en we zullen er een leuk feestje van uit. Ik vind het geweldig. Ja, ik vind het echt heel erg mooi en ik vind dat iedereen hier kan dat iedereen hier kan komen, vind ik gewoon heel mooi. Poesje maar, kom eens gauw, met je lekker witte kou. Hallo, ik ben Connie Brak. Ik ben van Jup en ik kom dit fantastische vakantiehuis bekijken. Want zoveel zijn er niet. Oh, moet ik even goed nadenken hoor. In het Fries. Even goed nadenken. Denken. Ik heb een Fries woord. Ja. Mag ik hem nu zeggen? Oh, wat spannend hoor. Maar het is ontkend. En dan zegt hij dat ik geen Fries ken. Nou, Fries kent mij wel hoor. Natuurlijk kent hij mij. Natuurlijk weet ik het. Ik ben altijd in Friesland te vinden. Ontkend.